In een soort slipkamers van Driels en Jutriep gie vannacht het lucht aan. Mensen waren wekker van de ziektocht naar de inbrekkers. Zo ook Kees Siesling, die krekboeten Driels wennet. Oh, je zet wat een helikopterbob in de lucht rond. En die jou van 12, wie die al wist. De 12 uur weer hier weer. En ik zit er denk ik te zien en ik stond van het raam de boppen. En hier heb een paar jongens aan komen. En die in het water is kwam duidelijk hier. En die vliegen hier tussendoor. En ik zei, hé, wat moet dat? Niks aan de hand, zijn ze. Die helikopter wier dus van de politie. De mannen wieren op een vlechtslijn na een inbraak in de golfclub van Sint-Niek. Ze bedaden met haar auto bij Jutriep. De politie zette grut in met de inzet van motors, auto's, honden en de helikopter. En zo konden de verdachten uiteindelijk aangehouden worden. En dat alles na een tip van Siesling dat er vreemde gasten op zijn hiermom stapten. Nou ja, dat was ze pakken kennen. Dan zetten wij natuurlijk alles op alles. En dat is van afslag 4 man aanhouden. En dat is natuurlijk hartstikke mooi. De inzet van de helikopter vannacht weer bijzonder, maar noodzakelijk, zo zei de politie. Ja, die is natuurlijk net zo vaak in Friesland, maar de politie die vliegt iedere dag. We hadden er meerdere in Nederland en die willen iedere dag inzetten. En met enige regelmaat leveren ze een belangrijke bijdrage in het vangen van boeven. De 2 verdachten maar wie te voeten, wie er doen net meer op het hiem van Siesling. Uiteindelijk hebben ze hier vlak bij de... Ja, je ziet het eruit, lijn en bij de bregen hebben ze... Daar hebben ze uiteindelijk onder de bregen vonden, ja. Dus,